Ja, het wordt een beetje Songfestivalfeest hier. Want volgende week is het Nationale Songfestival. Dan gaan we weten wie er uiteindelijk ons land gaat vertegenwoordigen in dat land. Azerbeidzjan. In het stadje Baku. Daar gaan we naartoe. Ja, wie gaat erheen? Dat is de vraag. Maar wat gaan we hier nou precies doen? Nou, we gaan hier de trekking maken, want er zijn dus 6 fantastische nummers. Er gaan er 3 straks overblijven. Dus dat betekent, er wordt geduelleerd. Maar wie tegen wie? Nou, dat gaan we hier straks bekendmaken. Ze zijn ontzettend nerveus. Als jij vast Ik heb ze nog niet ergens anders in zitten. Nee, we hebben de Dit primeur is echt van wel John. de primeur, hè? Ja, wat dacht jij? Dus dat ze nu praten, echt officieel, met mensen. En ze zijn er vol van, kan Ja, ik je en zeggen. we gaan ook kleine stukjes laten horen van het nummer, hè? Ook maar niet nog. te lang, want dat is verboden. Dat is verboden. John heeft 10 seconden gegeven. Dus eigenlijk, nou, 10 is niet een beetje kort. Hij heeft 20 seconden gegeven. Dus 20 seconden, niet meer Er hebben zitten we. mensen met stopwoordje boven, ook bij het geluid. Het is Wat allemaal dacht heel jij? En we streng. hebben een notaris, mensen. Het is allemaal heel officieel. Iedereen. Laten we kennis gaan maken met de kandidaten. We gaan ze laten opkomen in alfabetische volgorde. Dat vonden wij namelijk heel eerlijk. Als eerste is hier Ivan. En de volgende kandidaat is John. John! Ga lekker zitten, John. En dan is hier, dames en heren, Kim. Aan mijn zijde, dames en heren, gaan wij naar Pearl. Daar is Pearl. Rafaela. Ja, daar is Rafaela. Ga lekker zitten. En de laatste, hier is Tim. Nou, de sfeer zit er goed in, mensen. Ik moest wel lachen om jou, Pearl. Jij wankelde van de trap. Ja, moest je even wennen aan je hakken van mij. Ik heb echt spijt van dat ik ze aan heb Wat zijn het? gedaan, Mag ik ze even laten zien? Doe Doe er er even op uit. tafel. Even. Dames en heren, dit is het mooie, subtiele schoentje van Pearl. De gadget van vandaag. Liefje, maar ga je daar ook mee optreden? Want dan breek je je enkel. Ja, dat denk ik ook. Ga je? Nee, Nee, toch? ik ga hier niet mee optreden. Nee, dat wordt iets meer comfortabel. Daar mag je al 12 punten voor hebben als je hier... Wat leuk dat jullie er zijn, jongens. Ja, we willen toch een beetje beter kennis met jullie maken. Eigenlijk, Ivan, ben jij de enige die wij nog niet zo heel goed kennen. Eigenlijk het grote publiek, terwijl je al heel groot bent in de muziek. Jij componeert ook veel zelf, heb ik begrepen. Klopt, ja. Maar het liedje wat jij gaat doen, is niet door jou gemaakt. Nee, die is geschreven door Alan Clark. Maar waarom niet door jou dan? Nou ja, dat is zo gelopen. Ja, natuurlijk is Alan Clark geweldig. Maar ik denk, nou, dan componeer je altijd en dan ga je naar een songfestival. Nou ja, maar het is toch ook een eer om een nummer van Alan Clark Ja, te maar mogen zingen. zeker Maar wel. we kennen jou toch van een leuk jongensbeentje? Van een heel leuk jongensbandje. Daar hebben we geen beelden meer van. Vind je het jammer? Nee, eigenlijk niet. Vind je wel goed zo. Nou, ik heb toevallig even gezocht. Nee, toch? In een kistje, jawel, Saturday, zo heette de boyband van Nou, daar toen. gaan we, hoor. En we gaan heel even kijken hoe leuk je was en fris. Kijk eens even, daar ben je. Steeds fris. Kijk eens even. Ja, maar dat was ook nog zonder baard. Wat is dat toch met die baard, Nou, weet wat je is wel? dat toch? Houd er toch eens mee op, mensen. Ja. Wanneer was dit, Ivan? Dit is al heel lang geleden. 1999, 2000 of zo. Man. Nou, dit was toen het Songfestival nog niet op de buis was. Ivan, tegen wie wil je liever niet in duel? Ja, Tim, mooi boy Tim, hè? Oh, je wil niet aan Tim. Perfecte sponsor. Ja, je hoort het. Je hoort wil je het. niet tegen Tim duelleren? Ja, je hoort het toch? Die meisjes die worden helemaal gek van hem. Ja, maar het gaat natuurlijk niet alleen om de looks, maar het gaat natuurlijk ook om het nummer. Over jouw nummer gesproken, het heet. Take me as I am. Zo, dus dat zegt het eigenlijk al. Zullen we even luisteren? 20 seconden hebben we gekregen. Dit is hem. I'm a friend, I'm a son, I'm a father, I'm a brother. I'm me and I'm you and I bleed like any other. Ik zie Ivan zo kijken en ze van, nou, dit is het dan maar... Nee, ja. Op het moment, ik moest erop lachen, want op het moment dat we het gingen horen... god, het is het. Oh nee, absoluut niet. Ik moest gewoon was eventjes een slokje nemen. Het klonk hartstikke lekker. Naast jou, Joan, als ik naar jou kijk, moet ik even denken aan de tv-kantine. Ik ben ooit in jouw huid gekropen. Met veel plezier. Nou, dat ziet er gek uit als jij in haar huid kruipt. Maar goed, wat wordt het bij jou voor nummer? Want het is iets wat helemaal bij jou past, wat je zelf hebt geschreven. Ja, het is een nummer die ik zelf heb geschreven. En het is een beetje een folklorisch, vrolijk popnummer. En, Je bent folklorisch vrolijk. Het gaat over mijn eerste jeugdliefde. Het is echt een... Wie was iets dat? wat ik echt heb meegemaakt. Ja, dat was... geheim? Ik kan het wel zeggen. Dat was Frank. En Oké. dat was echt toen ik 6 was of zo. Het is echt een... Zo, je was er vlot bij. Ik was er vroeg bij, ja. Nou, En
Ja, dat nummer gaat daarover. Het nummer gaat eigenlijk over een beetje dat je terugdenkt aan vroeger. En... Aan Frank. Aan je eerste verkering Ja, op dat je is wel 60 leuk op was. je Ja. 60. En hoe oud was Frank eigenlijk? Ja, hij was 31. Ja, nee, hij Hoe oud was... was hij ook? 6? Ja, hij was de laatste 6, ja. Joan, even over jouw nummer. Dat is een klein nummer. We hebben Ja. bijvoorbeeld vorig jaar mensen hadden het Zwitserland had zo'n klein nummer. Daarvoor België heeft er Ja. ook hoge ogen mee gescoord. Ook dit jaar was Denemarken die kant op ging. Ja. Oh nee, niet Denemarken overigens. Zwitserland, dat zei ik al. Het was een klein nummer dus. Ja. We mogen het even laten horen. Het is zelf geschreven, dus dat is Ja. knap. Dan gaan we even. You and me. Komt-ie. It's you and me and everybody out there, and I can see that everybody knows about. Ja, meer kregen we niet. Is dit nou 20 seconden? Nee, daar staat iemand. Ja, nee, 12 dat is- ja, seconden. Ja, ja, Oh, kort, het is kort, 12 kort. seconden Ja, 12, geworden. 13 à 13 seconden. John de Mol Heel net vrolijk. gewoon- Ja. Tegen wie zou je niet willen duelleren? Ja, dat weet ik, want dan denk je natuurlijk dat iemand voor jou gaat winnen. En ik wil natuurlijk zelf winnen. Dus ja, ik, maar ja, dat is toch weet ook, het spreek je ook niet. bewondering uit. Dus dat Ja, ja. Nou, het is allemaal gewoon, het is een duel, het is wel leuk, maar ja, tegen wie ik niet wil, ja, ik weet niet. Ze kijken me allemaal zo lief aan, ik weet het niet. Nou, weet je, we gaan door met Kim. Wij kennen jou natuurlijk ook van, net als Joan uit de Voice of Holland. Daar was je altijd met een piano altijd wel heel sterk. Doe je dat nu weer? Dat ga ik nu weer doen. Ik ga weer mijn sterke punten benadrukken. Soms is dat wel eens iets anders. Dus niet alleen de piano. En waarom is je... Wat trek je aan, bijvoorbeeld? Over de sterke Nee, die leren string die laat ik thuis. Nou mensen, we gaan er wel naartoe heen. Het is wel heel anders dan Sineke. Ja, lekker, Dit en lekker, dat. ja, ze is lekker zichzelf. Nee, maar goed. Nou, in ieder geval, gaat Angela was jouw coach. Gaat ze Ja. je ook adviseren in dit geval bij het Songfestival? Of heeft ze je losgelaten? Nee, ze heeft me losgelaten. Ze heeft mijn hand losgelaten. Oh ja? Ja. Laten vallen eigenlijk. Even over je nummer. Nee. De titel van Ja. je nummer is... Children of the Er World. zit geen kinderkoor in, neem ik aan. Nee, dat niet. Dat mag ook niet, hè? Nee, klopt. Nee. Dat is, Mag dat niet? Nee, dat is mag waar. niet. Nee. Na Sandra Kim, mocht je nog 1 jaar mocht er jeugd komen. Shamala En toen op een gegeven moment, kwamen er alleen maar meisjes op blote 2. voeten zingen die 12 waren. Toen zeiden ze, van, daar willen we nou eens mee Oh, stoppen. vandaar. Oké. Maar goed, we gaan luisteren naar jou nummer. Ja. Children of the world, let your heart shine. Every boy and girl for freedom. Mooi, ik vind het allemaal mooi. Het zijn allemaal bijzondere nummers. Straks hebben wij hier aan deze zijde 3 mensen die denken dat ze veel beter zijn. Daar moet een beetje een strijd toch in komen, Ja, of niet? Het duel is nu al gezet. Nou ja, het publiek gaat het natuurlijk heel erg bepalen. En een jury. Ik hoop dat jullie blij zijn met de vakjury. Ja. Dus, ja, daar wil ik... Afrojack zit in de vak. Afrojack Maar dat is zit toch heel erin. hip ook? Ja, Ja. en Stacey Stacey Rookhuizen zit erin. Ene Carlo Boszhard. Nou, Ja, het is Ali een- B zit erin. Ali B is toch hartstikke Ja leuk? hoor. Dat waarschijnlijk ook heel goed doen. Een power ballad wordt het. Ja, klopt. Ja, ik hoop dat ik het goed ga doen. Het is wel pittig. Nou is het met een power ballad altijd bij het Songfestival. Het kan altijd 2 kanten op gaan. Of helemaal niks. Of het wordt fantastisch. Ja, nou, ik hoop de tweede natuurlijk. Ja. Ja, echt. Ja. Hoe lang is het nummer? Hoe lang? Ik vraag Alle het om een nummers- reden. Alle nummers zijn 3 minuten als het goed is. Nou, die van Glennis Grace bijvoorbeeld was 2 minuten 39. Kan je je voorstellen? Ah, oké. Net een paar seconden die je kan gebruiken om nog even Ja. je punten te maken. Ja. Maar dit is helemaal vol 3 minuten. nee, het is helemaal vol. En zit er aan het Ja. einde dan bij zo'n power ballad dan zo'n gigantische hoge noot à la Justine Pamelaar? Dat ga ik nog helemaal niet verklappen. Nee? Nee. We gaan even luisteren wat nummer van jou. We can overcome every obstacle that stands between us. Together we are one in this fight for love. Goed. Ja. Ben je het wel- zijn jullie steeds echt wel heel korter. erg in repetitie? Doe je dat dagelijks? Hoe moet ik dat zien? Ja, Wat- ik hoe ben wel dagelijks gewoon zelf aan het repeteren, aan het zingen, voor de spiegel. Maar worden jullie ook Dat betrokken soort bij dingen. hoe dat er straks bij het Nationale Songfestival volgende week Hoe het eruit ziet. zondag bij de Tros, hoe het eruit ziet? Jawel, het zijn gewoon besprekingen geweest over het licht en hoe wij het zeg maar voor ons zien. Ja. Zo worden we er wel in betrokken. Ja, nou het mooie is natuurlijk mensen dat jarenlang konden we het Songfestival zien op YouTube. Dan zag je een halve plant op de achtergrond. En nu staan jullie in een schitterend decor van John de Mol. Van The Winner Is. Dus nu is het een geweldig visiteplaatje. Een kaartje om te zeggen, kijk eens jongens, kijk eens even hoe dit er prachtig uitziet. En zo moet er op het Eurovisie Songfestival ook uit gaan zien. We gaan... Maar ja? nou, begrijp ik nou dat jullie zelf dat ook invloed hebben op het act, wat er omheen gebeurt? Juist. Zeker. Nou, Even- belichting en alles.
Nee, maar zoals Raffaelle, jouw nummer gaat over chocola, toch? Ja. Zie ik dan een soort, weet ik veel, baden met chocola, zwemmen daar mensen in? Ja, Nee, maar je mag zelf, er zijn van die LED-walls aan de achterkant, dus je mag zelf bepalen wat je op die walls wil laten zien. Maar Irene bedoelt ook wel... Kijk, bijvoorbeeld Zweden had je vorig jaar, dames en heren. Er kwam een man en die ging door glas. Ja. Ik kan me voorstellen dat jij zegt van nou, smeer me maar in met chocola of iets. Nou, dat is een beetje te voor de hand liggend. Dat niet, maar zit er iets heel spectaculairs bij deze 6 ex? Kunnen we wel iets, een tipje van de sluier? We weten van elkaars ex eigenlijk niks. Wel natuurlijk van ons eigen. Maar we doen denk ik allemaal wel iets wat echt bij ons past. En ik ben wel echt heel blij dat we ook zelf gewoon hebben mogen kiezen wat we willen. En wat bij je hoort ook. Wat ik nou zo jammer vind, is dat we daar niets van horen. En deze week maar waarschijnlijk niet achterkomen. We bouwen de spanning op. In Carré kwam ik Raffaella tegen en die zei... Ik ben zo nerveus. Ik vind het eigenlijk zo verschrikkelijk. Ja. Waarom? Want je kan zoveel. Ja, dat zegt iedereen. Maar ik heb het altijd van tevoren of zo. En als ik eenmaal op het podium sta, dan is het weg. Dan wil ik gewoon knallen. En dan zien mensen mijn krachten, weet ik veel wat. Maar als van tevoren ben ik altijd gewoon echt een ramp. Over knallen gesproken. Dit is jouw nummer. You have got to get me Ja, het nummer was eerst voor Tim, maar die zei van nou, witte chocola, dat is misschien niet zo. Mensen, het wordt een beetje meegezien. Het was leuk, hè, toch? Ja, mensen vonden maar dit wel heel erg meedijnerig. Het is 12 seconden natuurlijk. Ja, maar het is ook een beetje... Ja, nee, maar het is allemaal zo... Het is altijd zo moeilijk met die punten en waarom wel en waarom niet. En dit is toch een beetje ook... zeg maar het Oostblok, dat het ook... De missie is het toch wel? Beste mensen... Je doet net alsof ik niet in waarheid zeg. Je gaat er dwars overheen. Maar ik heb toch gelijk? Ja, je hebt gelijk gehad. Okay. De missie is natuurlijk om in de finale te komen. Want dat is heel lang al niet gelukt. Without You, dat nummer is het nog wel gelukt. Maar verder helemaal niet. Van 2 jongens. En jij stelt mij altijd... Ik weet het niet. Ja, ik ben ook slecht in namen. Jaren geleden. En mensen, we moeten weer die finale in. Dat is de bedoeling. We gaan naar Tim. Tim, jouw nummer is geschreven door niet een onbekende. Bruce Smith. Ja, die schreef onder andere... Ja, Angel of My Heart voor de Toppers destijds ook. Dat is het tweede nummer, wat de Toppers dus niet door hebben laten gaan. Waar Gerard Joling nog een hit mee heeft gehad. Ja, het scheelde maar volgens mij echt maar een paar procent. Anders was dat liedje destijds naar Moskou toegegaan. Ja, en hij schreef nog een ander nummer. In 2005 was dat. Ja, maar daar kan ik zo even niet door komen. En nu heeft hij een heel mooi liedje voor mij geschreven. Ja, maar ik ga toch even terug naar... want dat was Glennis Grace in 2005. En ik wil even zeggen... Glennis deed dat... En het was een geweldig optreden. We kwamen er niet door, mensen. Het was een schande. Maar het wil alleen maar zeggen... Het geeft niet of je er doorkomt of niet. Het is fijn als je er doorkomt. Maar ik wil ermee zeggen... Je kan er altijd een geweldige carrière aan overhouden. Dit is Glennis. Nou, ik moet je zeggen, ik ben... Ja. Maar daar zijn mensen toch... Dat jaar zijn we eigenlijk allemaal afgehaakt. Nee, dat was in 2005. Ik ben nog nooit zo boos geweest, moet ik eerlijk zeggen, over dat nummer. Want je kan wel zeggen, ja, maar dat nummer was misschien niet al te sterk. Of ja, dit of dat. Maar als je weet wat voor bagger daar nog verder bij staat. Mensen, echt, er stond een jongen in een heel goedkoop jasje, stond een dansje te doen. Ik ben er nog kwaad over. Maar mag ik even, Tim, jij bent gevraagd om mee te doen, hè? Bij de, nou, dat is niet helemaal waar. Ik heb gewoon zelf me opgegeven, maar ik had geen liedje. Oh, dat is lastig. En, maar dat kon. Je kon jezelf opgeven. Maar ook tekstschrijvers, liedjeschrijvers, die konden gewoon hun liedje erin doen. En toen ben ik gebeld door de Songfestivalcommissie. Van Tim, we vinden jou heel erg leuk en wij denken dat we een heel erg goed Songfestival Undercover Lover. Undercover Lover. Dit is hem, mensen. I'm an undercover lover, hiding out of you. No one can discover how I feel for you.
Vorig jaar werd Zweden derde met een nummer wat spectaculair was. Ik zei het net nog tegen je. Je wil het een beetje die kant op laten gaan. Ja, dit liedje is ook geproduceerd in Zweden. Daar hebben we wel bewust voor gekozen. Omdat natuurlijk Zweden scoort altijd heel erg goed op het Songfestival. Ja. Dus we willen het gewoon een beetje echt richting het Songfestival duwen. Ja. En ik hoop dat dat gewoon gelukt is. Ze zeggen wel eens, waar moet een goed Songfestivalliedje aan voldoen? Vroeger in de jaren 80 en de jaren 90 kon je dat misschien nog wel zeggen. Nu eigenlijk niet. Je hebt eigenlijk maar één ding. Het moet gewoon een hit zijn. Heel veel succes, mensen. We gaan straks loten, want we krijgen de duels. En Pearl, die kijkt daar heel angstig bij, moet ik je zeggen. Ja. Maar dat komt allemaal goed. Heb jij iemand waarvan je denkt, ik wil niet tegenover die staan bij het eerste duel? Nee, dat heb ik eigenlijk niet. Nee, niet? Nee. Sowieso, Je kan alles ik ken aan. de liedjes. Nou, Ja zeggen, ik ken de liedjes niet. Het is gewoon onwetendheid. Daarom weet ik niet. Ik heb geen voorkeur. Wij gaan het straks allemaal meemaken. Maar